En daar wie belangstelling voor. Goed 600 kunsters kwamen maar werk naar de Belvedere. De Zomerexpo 2011 is een grote landelijke tentoonstelling die van Zimmerholen wordt in het gemeentemuseum van Den Haag. De deelnemers worden geselecteerd uit 3 voorrondes die in Den Bosch, Amsterdam en het Heerenveen binnen. Alle kunstwarmen binnen welkom, van tekening tot en installaties. Het is ook zo dat het wel spannend is om er ook in een museum, in Den Haag in het gemeentemuseum te mogen hangen. Er zijn zoveel kunstenaars, daar kom je niet zo gauw. Dus, Dat is eigenlijk uw droom een beetje van vandaag? ja, dat hoop ik. Maar ik ben erop bedacht dat het niet het ook wel eens afgewezen kan worden, hoor. Ik hoop niet zozeer iets te bereiken. Ik vind het ontzettend leuk om met zoiets mee te doen. En eens een keer te weten hoe dat is. En het zou leuk zijn als het uiteindelijk in het Haags Gemeentemuseum belandt. Maar als het niet zo is, is het ook niet erg. Ik vind het echt heel goed hoe het hier gaat. Ik was wel een beetje sceptisch toen ik hierheen ging. En tot vanmorgen heb ik nog getwijfeld, ga ik het wel doen? Want ik heb wel een beetje een idolsgevoel. Een soort idols onder de kunst. En dat voelde eigenlijk niet zo goed. Want ik dacht van ja, ik weet niet of dit wel bij de kunst hoort. Een deskundige jury zal het werk uitkiezen op basis van 3 genres: landschap, stilleven en portret. Uiteindelijk zullen uit de 3 voorrondes 250 werken teruggaan naar de tentoonstelling in het gemeentemuseum.